Er vallen vandaag veel buien, mogelijk met hagel en onweer. Tussendoor af en toe zon, het wordt zo'n 17 graden. Dag, dit is het TV West Nieuws van vrijdag 22 augustus. Ik ben Sander Knoera. Het walvisskelet dat bij Scheveningen op het strand lag, is weg. Het vlees is afgevoerd naar een afvalverwerker. En onderzoekers van Naturalis in Leiden hebben de botten meegenomen. Tot op het laatste moment bleef de 17 meter lange walvis veel publiek trekken. De medewerkers van Naturalis hebben een dag lang in deze walvisresten gesneden. Zwaar werk dus, en het rook ook niet bepaald naar roosjes op het strand. De mensen staan er tot de knieën ingezakt. Vreselijk. Maar ja, jullie waren dan niet bepaald de enige die hier vandaag zijn komen kijken? Nee, maar ja, ik wil me ook een keer een ramptoerist voelen. Dus, Er kwamen donderdag heel veel dagjes mensen even kijken naar het gevaarte op het strand. En dat is niet verkeerd, vinden de wetenschappers. Het is heel belangrijk dat mensen nu ook kunnen zien wat je doet. Dat is het mooie van zo'n groot beest op zo'n publieke plek. Mensen zien, hebben de onderzoekers van Utrecht vanmorgen gezien en de mensen van Imaris. En iedereen heeft dingen uitgelegd, dus het was echt weer een goede dag voor de wetenschap. Als de botten over een paar weken allemaal schoon zijn, wordt het skelet weer in elkaar gezet. De walvis heeft waarschijnlijk niet lang geleden. De onderzoekers zagen dat hij blauwe plekken en een paar gebroken ribben had. Dat duidt erop dat hij waarschijnlijk een aanvaring met een schip heeft gehad. Joodse inwoners van de Haagse Schilderswijk willen weg vanwege de spanningen met de moslimgemeenschap. Dat schreef nieuwswebsite The Post Online gisteren. Maar er zijn ook inwoners die niet van plan zijn om te vertrekken. Zoals beeldend kunstenaar Itai Koon. Hij vindt een vertrek vanwege botsingen met moslimjongeren een overtrokken reactie. Ik hoor wel eens van Joodse vrienden die wat herkenbaarder zijn, omdat ze religieuzer zijn, van dat ze opmerkingen naar hun hoofd krijgen. Maar over de hele linie gezien is het hier gewoon ontzettend fijn wonen. En is het eerder een voorbeeld van hoe het ook kan. Van hoe moslims en joden op een hele prettige manier met elkaar kunnen samenleven. Volgens de Post Online zouden joden zich bedreigd voelen in de Schilderswijk en weg willen. Dat klopt absoluut niet, zegt Itai. Het beeld van dat hier Joden under siege zouden zijn en hier niet prettig zouden kunnen samenwonen met de rest van de moslims is absoluut onzin. Goedenavond. Ja, hier doe ik dus heel erg vaak mijn boodschappen. Ontzettende gezellige Turkse familie die deze supermarkt beheert. Itai wil niet ontkennen dat er problemen zijn in de Schilderswijk. Mensen hebben hier te weinig werk. Er moet gekeken worden hoe de jongeren die hier hangen weer aan het werk gaan. Ik denk dat er ook meer contact tussen de verschillende geloofsgemeenschappen kan zijn om dit soort uitwassen in die demonstraties in de toekomst te voorkomen. Oké, tot ziens. Tot ziens. Tot morgen. Tot morgen. Het verbod op risicovolle demonstraties in alle Haagse woonwijken is bij veel bewoners en op het Haagse stadhuis goed gevallen. In een brief aan de gemeenteraad heeft burgemeester Van Aartsen van Den Haag laten weten dat hij pro-IS-demonstraties en protesten van pro-patria de komende 2 maanden niet meer toe zal staan in woonwijken. Want de kans te groot is dat ze uit de hand lopen. De brief volgt op het spoeddebat dat vorige week donderdag werd gehouden in de gemeenteraad. In geen enkele woonwijk zijn risicovolle protesten voorlopig toegestaan. Voorkomen moet worden dat een wijk waar bewoners, denk ook aan kinderen, of ondernemers die part nog deel hebben aan de demonstratie, hiervan de dupe worden. Ik vind het ook heel jammer dat we dit type maatregelen moeten nemen, die we overigens per demonstratie ook zullen aankondigen en per demonstratie besluiten nemen. Maar we hebben gezien wat er gebeurt. Dat betekent dat er een helder beleid moet zijn waarbij deze demonstraties in wijken niet plaatsvinden. In de Haagse politiek vallen de brief en het demonstratieverbod in woonwijken in goede aarde. Het gaat hier om risicovolle demonstraties, ja, en het waarborgen van de openbare orde en veiligheid. En die was echt in het geding. Het is echt aan het escaleren geweest. Ja, het waarborgen van die openbare orde en veiligheid, dat heeft de burgemeester nu gedaan. En dat is heel belangrijk voor de bewoners en mensen die daar een onderneming hebben. De website geenstijl.nl wordt misschien vervolgd. Ze plaatste een bewerkte foto van de Haagse burgemeester Van Aartsen. Het Openbaar Ministerie gaat nu kijken of Geen Stijl vervolgd kan worden wegens bedreiging. Op de fotomontage van Geen Stijl is het gezicht van burgemeester Van Aartsen geplakt over een afbeelding van de journalist James Foley, vlak voordat de Amerikaan wordt onthoofd door strijders van de IS. Voor het Openbaar Ministerie is er voldoende aanleiding om een onderzoek te starten naar de strafbaarheid van de afbeelding van Van Aartsen. Ik heb daartoe besloten omdat die afbeelding de indruk wekt dat er een bestuurder op het punt staat om onthoofd te worden. Nou, dat vind ik geobjectiveerd een bedreiging opleveren voor de betrokken bestuurder. En ik vind alle reden om dat nader strafrechtelijk uitgezocht te krijgen. Want dat zou een strafbaar feit kunnen zijn dus?
bedreiging met enig misdrijf tegen het leven gericht is absoluut een strafbaar feit. In een mailtje aan het Openbaar Ministerie heeft de site op geen stijl manier gereageerd op de mogelijke vervolging. De reactie van Geen Stijl was, hoepel op, jullie zijn zelf begonnen. Na 9 maanden bouwen zijn dit weekend de eerste bezoekers welkom bij het Zuiderstrandtheater bij Duindorp. Het theater werd door de gemeente Den Haag gebouwd om tijdelijk het residentieorkest en het Nederlands Danstheater te huisvesten tijdens de bouw van het Cultuurpaleis. Maar de plannen veranderden, dus moest er een nieuwe invulling worden gezocht. Het Zuiderstrandtheater wordt eigenlijk in september pas opgeleverd. Overal wordt dan ook nog hard gewerkt. Maar morgen geven dirigent Benjamin Zander en zijn muzikanten al de eerste show weg. Het is vol, maar er mogen dit weekend nog niet meer dan ongeveer 500 mensen in. Terwijl de capaciteit bijna 1000 is. Nou, dat heeft gewoon alles te maken met dat het nog niet helemaal klaar is. Maar ik weet zeker dat mensen die dit weekend komen echt een hele bijzondere ervaring krijgen. Even lijkt het erop dat het Zuiderstrandtheater dit jaar onbenut zou blijven. Het zou de uitvalsbasis worden voor het residentieorkest en het Nederlands Danstheater. Maar met het uitstellen van de bouw van het Cultuurpaleis op het Spuiplein hoeven zij nog even niet te verhuizen. Toch zal de boel niet leeg blijven. 2 maanden geleden dachten we nog dat we hier met de volledige programmering zouden zitten. Dus 2 maanden geleden stonden we op nul. Als je dan met de zomervakantie ertussen 2 maanden later al zo ergens tussen de 50 en de 75 dagen gevuld hebt, dan denk ik van nou, dan gaat dat heel goed en dan is het duidelijk dat er heel veel vraag is naar het Zuiderstrandtheater. De hefbrug van Waddinxveen is volgende week deels afgesloten voor het verkeer wegens onderhoudswerkzaamheden. De brug blijft wel toegankelijk. Verkeersregelaars laten het verkeer om en om en over 1 rijstrook over de brug rijden. De gedeeltelijke afsluiting van de brug is nodig voor de veiligheid, zegt de provincie. Dan kijken we nog even wat er in de ochtendkranten staat. In de Telegraaf valt te lezen dat er in Wassenaar een bijzondere zwam groeit. Op een iep in de Kijfhoek in Wassenaar groeien 3 van de zogenaamde vorkplaathoutzwammen. De zwam is maar op 2 plekken in Nederland te vinden en werd voor het eerst in 2005 ontdekt in ons land. Het is nog wel de vraag hoe lang de zwam zal overleven. De boom waar hij op groeit is namelijk langzaam aan het vergaan. En mensen die met de trein reizen en haast hebben, kunnen het Haagse station Laan van Nieuw-Oost-Indië beter mijden. Dat schrijft het AD. Er staan volgens de krant maar 2 paaltjes om in te checken. En hierdoor ontstaan lange rijen. De NS laat weten dat ze de zaak gaan onderzoeken, maar zeggen wel alvast dat meer paaltjes plaatsen uitgesloten is. Tot zover het TV West nieuws voor dit moment. Meer nieuws is te vinden op onze website omroepwest.nl en op onze apps voor tablet en mobiele telefoon. Natuurlijk kunt u ook de hele dag blijven luisteren naar 89.3 Radio West. Voor nu wens ik u een hele fijne dag.